Piratentoppers, hij is er eindelijk, of niet? Ja, gelukkig wel. We hebben er lang op moeten wachten, maar eindelijk is hij dan vers van de pers. Nou ja, ik woon hier in de buurt van Steenwijk, in de buurt van TV Oranje dus. En daar hebben wij daar hebben we een barretje achter huis. Heel klein en heel gezellig. En dat heet dus Bar Gezellig. En we hebben ook een vriendenclub daarbij. En die doen we ook de jongens en de meiden van Bar Gezellig. En die zijn meegeweest in een hele grote touringkaart naar de studio's van Johnny Hoes. Om het gezelligheidskoor, dus de achtergrondkoor wat je dus eigenlijk hoort op de cd. Glasgerinkel, meegezing, gelal. Om dat in te zingen in de studio. Dus toen kwamen we daar in de studio kwam eigenlijk het idee om het op de cd Bar Gezellig te noemen. Er staan natuurlijk de geweldige meezingers, de evergreens, die eigenlijk iedereen wel kent. En daarnaast staan er ook nog 4 eigen nummers op, waar we heel erg trots op zijn. Iemand die ons optreden heeft gezien, en dat zullen er inmiddels heel veel mensen zijn, die zullen deze cd gewoon herkennen. Want gewoon alles wat we op het podium doen, staat ook op de cd. En het is een kwestie van zet hem maar aan en je hebt gewoon een uur lang heb je feest in huis of in de kroeg of bij een bruiloft waar je maar bent. En dat was de bedoeling van het album. Plus, ja. Hij is gemaakt bij Johnny Hoes. En er staat ook een duet op met Johnny Hoes. En niet alleen met Johnny Hoes, maar ook met Anneke Grunlo. Nou, Kwartet, hè? 1, 2, 3. Ja, oké, maar het is een duo eigenlijk. Maar we hebben in ieder geval een liedje samen met Anneke Grunlo gezongen. Ook een medley. Met alle grote hits van Anneke. Het staat niet alleen prachtige muziek op, maar we hebben ook exclusieve beelden van onze reis uit Zuid-Afrika erop staan. Natuurlijk de videoclip van onze Zuid-Afrika medley, die bij TV Oranje ook heel veel uitgezonden is. Maar ook beelden achter de schermen en interviews. Allemaal bloopers. Bloopers, ja. Ik zou zeggen allemaal kopen in de TV Oranje shop of op piratentoppers.nl. Alle songteksten staan er ook in. Hè? Dus je kunt songteksten? Ja, dus dat is voor mij ook makkelijk. Je kunt gewoon, ja, voor jou wel.